leuk nieuw team. Het is weer heel anders dan vorig jaar. En het gaat eigenlijk wel lekker. Het is leuk om weer bezig te zijn. Ja, super lekker. Nieuwe prikkels die ik gewoon graag wilde hebben. En, het is gewoon een hele mooie locatie hier. Een locatie waar ik al 5 jaar niet meer geweest ben in Toscana. En dat spreekt me heel erg aan. Het weer is goed en leuke mensen om je heen. Dus gewoon lekker dat we begonnen zijn. Lekker dat ik eindelijk die zekerheid heb die ik graag wilde hebben. En concessieloos erin. Nou, we begonnen eigenlijk maandag kwam die hier, denk ik, aan. We hebben eerst even begonnen met een lekker rustig fietsritje en even los en even lekker rekken daarna. Ja, vervolgens begon het eigenlijk echt. Meteen 's middags hebben we al zware plank- en schaatsimitatietraining gedaan. En dan heb je meteen de tweede dag spierpijn. En ik denk dat het, dit kamp wel even zo door zal gaan. Want elke keer als het net een beetje weer over is de spierpijn, dan komt weer een nieuwe training die we nog niet gehad hebben. Nou, ik heb wel spierpijn, ja. Of plekken waar ik die 3 jaar lang niet echt gehad heb. Maar ik ken Jan van Veen. Ik heb bij Jong Oranje met getraind. Dat is natuurlijk wel een tijdje geleden. En daar was ik nog veel minder ver in mijn carrière. Maar ik ken wel een beetje zijn trainingsvisie. En daar pas ik me goed op aan. Maar de start van het seizoen is altijd even wennen weer. Je hebt een maandje stilgezeten. En goed, alle systemen even aanspreken. Maar kom goed. We'll be right back.